Merkenreclame, maar een knieppeer, maar een hele grote knieppeer. Voor een lekker rikke ieltje of een mooi verzwarte hoed, kom langs bij Ale en Marian. Dan zit hij over beide goed. Domme visje, wie visje die dan, je vangt zo maar net een iel, man. Nee, dat weet ik wel, maar ook is het besteld voor zien wat ik hier vangen ga, joh. Goh, ik ga hier al een kunstgebed vangen. Ja. Echt weer een blauwe en een groene lees. Ja, dan was het net leeuw, maar het is echt weer. Ik hoop dat ze mij het boos zitten. Daar vaak weer niet. Ik hoop dat van de iel, hè. Ja, ik hou het. Hij toch eerst niet al het halen? Ja, best joh. Mooi. Ja, mooie eeltjes, jongen. Kwaliteit. Oké. Dat zijn ze ook heilig. Ja, oké. Met mij. Wat er gaat zeggen. Jongens. Ja. Ja, dit ligt het best. Dit ligt het best. Ja, mooi. Hier kunnen we tenminste mij thuis komen. Dat is heel wat onder een kunstgebied ook gelegen, jongen. Ja, maar nou zal ik je wat vertellen, joh. Ik ga je vorige week wat vangen. Maar me beloven dat je hem de bek houdt, dat ik het in Shell eten. Want ik word je jong net SBS op een stoep. Dat is zo belangrijk. Ja, Zo bijzonder. het zijn wel bijzonderheden bij deze. Kom maar eens man. Ja. Een zeemeer mee. Jee. Jij bent een maat, maar goed was dat zeggen. En wat van hier? Is het mooier dan net? Zeker. Maar ze is van mij, jongen. En willen jullie nou extra mooi gladvel? Kom dan naar Schoonheidssalon Marbel. Waar is mijn zeemeer nu naar?